Goedenavond. Dit is het COVID-19-journaal. Sommigen van ons hebben met de versoepeling van de maatregelen meteen en op de valreep nog voor het einde van de vakantie een plekje kunnen boeken op een van de recreatieoorden buiten de stad. De plek voor velen en natuurlijk ook de plek bij uitstek voor een geslaagd familieuitje. Om dit mogelijk te maken zijn deze oorden de voorbije weken ingelicht over de protocollen die voor deze oorden zijn ontwikkeld en hoe deze uiteraard toe te passen. Zo hebben teams van de bestuursdienst, het BOG, KBS, KPS en het Nationaal Leger meer dan 20 vakantieoorden bezocht. Ik doe dus van hieruit een beroep op de bezoekers, mensen die van plan zijn om recreatieoorden te bezoeken, om ten eerste de reservering te doen bij het oord. Als er geen plek is, gaat u niet langs de weg gewoon ergens zwemmen, want dat is ook niet toegestaan. U dient gebruik te maken van de legaal toegestane locaties en daarvoor dus vooraf uw reservering te doen. Ten tweede, houdt u rekening met alle instructies die er gegeven worden door de recreatieoordhouder. Dat wil zeggen dat als van u wordt gevraagd om een mond- en neusbedekking op te doen, dat u dat ook doet. Gaat u niet mixen met andere groepen. Wat we zien is dat mensen vaak genoeg komen op een locatie. We zijn allemaal mens, je hebt elkaar misschien lang niet gezien, maar hou die afstand. Ga geen overmatig alcohol gebruiken op de orde, want dat is ook niet toegestaan. En zorg ervoor dat u geen contactsporten gaat uitoefenen op de recreatieorde. De manager is daarvoor verantwoordelijk, maar ook u als bezoeker hebt een verantwoordelijkheid. Samen moeten we Suriname, de Surinamers, beschermen. Dus houdt u zich zeker aan alle instructies die er gegeven worden op de orde. Het goede nieuws is dat het merendeel van de orde goed genoeg is bevonden en dus open kon gaan voor het publiek. In een enkel geval was er ruimte voor verbetering. Inmiddels hebben de recreatieoorden toestemming van de overheid om onder strikte voorwaarden hun activiteiten uit te voeren. De recreatieoorden zijn dus open voor bezoekers of gasten, maar ze behoren zich te houden aan de COVID-19 preventieprotocollen. Het afgelopen weekend heeft een delegatie van de bestuursdienst, het BOG, afdeling Milieuinspectie, de brandweer, bijgestaan door de politie en de militairen. Die hebben dus een reeks van inspecties. Die hebben een aantal inspecties uitgevoerd op de recreatieoorden. In totaal zijn er iets meer dan 20 recreatieoorden bezocht in het afgelopen weekend. En wat we hebben gezien is dat de meeste recreatieoorden die we hebben bezocht wel voldoen aan de protocollen, met hier en daar een kleine aanpassing, een kleine instructie, zodat ze volledig veilig hun werkzaamheden kunnen uitvoeren en bezoekers kunnen ontvangen. Wat we wel hebben gemerkt is dat er op locaties waar er niet helemaal in compliance was, het noodzakelijk was dat er werd stopgezet en of adviezen werd gegeven hoe dat veiliger te doen, hoe de protocollen te implementeren. Nou, we zijn als orde bij elkaar gekomen, want daarvoor was er niet echt geen echte organisatie. En op initiatief van ook andere orde zijn we bij elkaar gekomen om na te gaan hoe wij gezamenlijk toch open kunnen gaan. En namelijk veilig open. Omdat wij ook zelf een deel zijn van die samenleving. Dus we willen ook dat alles goed gaat en dat het gezond gaat. Want het zal ons alle treffen. Maar gewoon alleen sluiten, zien wij ook dat dat niet haalbaar is. Omdat het, omdat je uiteindelijk mensen in dienst hebt. Het zijn bedrijven die onze baby's zijn. Van mensen die 10 en 20 jaar hun bedrijf hebben. En het zou pure zonde zijn om die bedrijven gewoon failliet te laten gaan. Als er andere mogelijkheden zijn. Dus de andere mogelijkheid is dus, hoe ga je wel open? Hoe ga je wel veilig open? En wat kan je eraan doen? Waardoor je toch een beetje verdient. En men vergelijkt het vaak met, we zijn gierig en willen geld. Maar dat is het niet. Waardoor je toch een beetje kan verdienen om je bedrijf staande te houden en het personeel te kunnen betalen. Nou, we zijn begonnen
al heel vroeger zijn we begonnen om regels voor onszelf te maken. Van oké, wat zullen we doen als we deze regels kennen? Wat zullen we doen? Dat hadden we bij het team ingediend. En het nieuwe team, het Outbreak Management Team, heeft dus ook een format gemaakt voor standaardisatie. Hè? Dat er een format is van waarin we passen. En we hebben dus ook nog verder onderzoek gedaan van dingen die in de wereld zijn. Dus zo zijn de protocollen tot stand gekomen. We hebben dus een vergelijking in het standaardformat gewerkt. En we hebben ook vergelijkend onderzoek gedaan naar orde en naar studies die er zijn in de wereld. Toch? Want je hoeft niet hetzelfde mee te maken. Als ze al eenmaal zo ver zijn, let's learn from them. En zo hebben we dus, zijn de protocollen tot stand gekomen. Volgens mij 7 tot 8 keer heen en weer gegaan. Zijn naar verschillende mensen gegaan, key personen. En uiteindelijk zijn ze geautoriseerd door de Surinaamse overheid, door het ministerie van Volksgezondheid. Oordhouders, lees de instructies in de protocollen na. Die horen bij deze branche. Ook aan de bezoekers wordt gevraagd vooraf de protocollen door te nemen op de website van het BOG. Aan u als bezoekers zorgen dus voor dat u ook de protocollen in acht neemt. De protocollen kunt u nalezen op de website van het BOG. En u kunt altijd ook vragen bij het reserveren aan welke instructies u zich moet houden. Trouwens, de recreatieoordhouders die zijn verplicht om bij de reservering en bij de entree een bekendmaking te doen voor de bezoekers aan welke instructies zij zich behoren te houden. Denk bijvoorbeeld aan 1. Als je ziek bent, als je je ziek voelt, als je symptomen vertoont die lijken op dat van COVID-19, blijf thuis en maak contact met 178, maar ga in geen geval naar een recreatieoord. We weten allemaal al dat de transmissie, de besmetting, het aantal COVID-19 positieve patiënten behoorlijk is afgenomen in Suriname. We zijn daar blij om. We hebben een beetje vrijheid gekregen, maar dat wil niet zeggen dat we COVID-vrij zijn. Dus met elkaar, we hebben een beetje vrijheid gekregen, maar met elkaar moeten we ervoor zorgen dat we al die protocollen die de overheid heeft gesteld, stipt opvolgen. Doen we dat niet, dan is het risico dat er weer een toename komt van het aantal besmettingen. Dus met elkaar moeten we eraan werken dat Suriname niet weer belandt in een situatie waarbij er een toename is aan COVID-19 gevallen. Als het even kan, zult u vooraf moeten reserveren om te voorkomen dat u daar aankomt en geen plek heeft. In de protocollen is de bezetting van de vakantieorde met 2/3 teruggebracht. Dus als u daar aankomt, kan het zijn dat deze bezoekerslimiet al is bereikt. Ik kan u adviseren als bezoekers, wanneer u van plan bent om een recreatieoord te bezoeken, zorg u ervoor dat u uw reservering vooraf doet. Omdat de recreatieoorden niet meer personen mogen toestaan dan het aantal hutten, tenten of cabanas dat zij op hun faciliteit hebben. Met andere woorden, als een recreatieoord 10 hutten heeft, die de capaciteit van 10 personen per hut kan faciliteren, dan kunnen ze slechts 10 x 10 is 100 personen faciliteren op dat recreatieoord. Dus als u aankomt zonder een reservering, dan is het haast mogelijk dat u terug wordt gestuurd. Omdat er streng wordt gelet op de bezettingscapaciteit. U weet, de regering die heeft een limiet gezet van maximaal 10 personen samenscholing. En daar behoren de recreatieoorden zich zeker op aan te houden. Wat voor cola kreeg geld? Geldt voor 30 stuks gecertificeerde orde. Eigenlijk zijn het orde die altijd al door het commissariaat worden beoordeeld op veiligheid en een BOG-standaarden, brandweerstandaarden. Nou, deze orde hebben we dus zijn gebundeld en we hebben dus een aantal regels. Een van ze is, je kan niet in een grote groep komen, groter dan 10, want volgens presidentieel besluit heb je samenscholing tot 10 personen. En dat betekent dus dat je
10 mensen mag hebben in een hut of in een huis of in een cabana. Meer dan dat mogen we niet toestaan. Tenzij op een gegeven moment vanuit de president weer wordt gezegd, samenscholing kan een stukje groter. De mensen die er komen, vragen we ook om zoveel als mogelijk gewoon bij elkaar te blijven. En niet naar andere groepen te gaan en zich te bewegen door andere groepen, met andere groepen. Dus hou je gewoon bij je groep, bij je familie, hè, dan komt het allemaal wel goed. Hetzelfde geldt ook voor het water. Als je in het water bent en je kent die mensen niet, of al ken je ze, maar je bent niet samen met ze gekomen, heb respect voor de COVID-privacy. 1,5 meter afstand, dat is wat we vragen. We vragen ook reserveren vooraf, want als je vooraf reserveert, zijn we beter in staat om aan crowd management te doen. Dan hoef je dus niet met je hele bagassie naar daar te rijden en dan te horen dat we gesloten zijn. Dus het geldt voor Cola Creek, Kabura, Carolina, al die orden die in het gebied zijn. Wij hopen dat de privéorden, de privéplekken, dat zij zich ook aan deze regels committeren. Omdat we in het verleden, of eigenlijk in het recente verleden, zijn wij gesloten. We hebben ons gehouden aan de regels, terwijl die privéorde dat niet hebben gedaan. En dan worden we wel gesloten, terwijl we personeel betalen, belastingen, alle soort dingen. Maar het is belangrijk dat ook de privéorde, eigenlijk is het een verzoek, hè, voor, niet alleen maar voor ons, maar gewoon voor die totale samenleving, dat we ons met z'n allen houden aan deze algemene richtlijnen. Het openstellen van de orde komt, naar we begrijpen van de houders, ook goed aan bij het personeel, dat 6 maanden geen gasten heeft kunnen verwelkomen. Een van de dingen is ook de lifeguards, die worden ook getraind. 1,5 meter afstand, en als je in gesloten ruimte bent op de orde, dan moet je wel je mond-neuskap op. Maar in die open ruimte hoeft het niet. Dus eigenlijk vragen we dat we het niet voor elkaar verpesten. Dat we het juist, zodat wij dit product door kunnen aanbieden aan de samenleving, toch? Ontspanning. Maar dat we ons houden aan de regels. En als we dat doen, zorgen wij gezamenlijk voor een gezonder Suriname. Niet alleen maar gezondheid als een lichamelijke gezondheid en COVID-free. Maar ook gezondheid van de mind, toch? Omdat je ontspanning aanbiedt. Maar ook, want het oord is niet alleen maar voor ons, maar voor het personeel die er werkt. Want dan kunnen ze een salaris ontvangen. Want de afgelopen periode hebben een aantal van de mensen geen salaris ontvangen, of maar de helft. En geen vakantiegeld gehad. Dus al die mensen die komen, die hun geld gewoon vrij krijgen, alsjeblieft. Hou er rekening mee, reserveer zoveel als mogelijk vooraf. Als u gebruik maakt van de sanitaire voorzieningen, laat het netjes achter. Wij hebben natuurlijk als orde ook de verplichting om regulier schoon te maken. Maar wij vragen ook van de samenleving dat zij ook een stukje medeverantwoordelijkheid hebben. Laten ze ook hun eigen sanitaire voorziening, hun hand sanitizer meenemen. Neem die zeep die we hebben gezet bij de toiletten, neem het niet gewoon mee, want het is voor iedereen. Dat zijn de dingen die wij verwachten van de samenleving. Dat wij samen aan een gezond samen kunnen leven. Aan een gezond Suriname kunnen werken. We hebben dus in de protocollen zijn er dus ook regels voor preventiemaatregelen voor de bussen. Die speciale tourbussen en de boten. Dat betekent dus als je in zo'n tourbus gaat. Dat voordat je in de bus gaat, dat je temperature wordt gecheckt. Dat je hand sanitizer gebruikt en dat we de bussen niet met airco zullen rijden, maar open ramen. En dat je in die bus gedurende die tour, dat je met een mondkapje blijft. Hetzelfde geldt ook voor het vliegtuig, dat je dat hebt. En we stimuleren zoveel mogelijk groepen die bij elkaar horen. We hopen dat u een ontspannen weekend heeft gehad. Voor velen begint morgen weer de werkweek. Wij vragen u om de website van het BOG te bezoeken om daar nog even na te lezen wat de protocollen zijn die ontwikkeld zijn voor de branche waar u in werkt. Dit was het voor het COVID-19 journaal. Goedenavond.